laat ik je de nieuwste gel polish collectie van Loveness zien. Dit is de French Essential collectie. En deze collectie bevat 6 hele mooie kleuren. Het zijn hele mooie neutrale kleuren die je vooral kan gebruiken om een hele natuurlijke look te maken. Of om een French manicure of een babyboom nagel te maken. Het is dus een keer iets totaal anders dan wat jullie gewend zijn van Loveness. Want de andere collecties die uit zijn gekomen zijn vaak hele sprekende, felle kleuren, pastelkleuren. En ja, dit is eigenlijk een wat meer saaiere collectie. En dan natuurlijk wel saai tussen aanhalingstekens. Want dit is absoluut geen saaie collectie. Je kan hier echt ontzettend mooie nagels mee maken. Op het moment is dit ook ontzettend populair in de salon. Ik heb niet heel veel klanten die echt een French manicure mee willen. Maar ik heb wel heel veel klanten die bijvoorbeeld een babyboom willen of die een mooie natuurlijke look willen. En daar is deze collectie echt perfect voor. Deze collectie bevat dus 6 hele mooie tinten die je kan gebruiken om een natuurlijke nagel te maken. Je kan de kleuren ook allemaal opbouwen. Je kan eventueel 1 laagje aanbrengen. Dan heb je echt een mooi sheer effect. Daardoor zie je dus ook meer van de natuurlijke nagel er doorheen. Als je wat meer laagjes aanbrengt, 2 of 3 laagjes, dan zijn de kleuren echt perfect dekkend. En dan kun je daar dus gewoon heel de nagel mee bedekken. Ik ga je zo meteen de swatches laten zien. Ik heb alvast 1 laagje aangebracht. Dus dan kun je alvast een beetje zien hoe die kleur is met 1 laagje. En daar overheen ga ik een 2e laag doen. Het ligt er natuurlijk maar net aan voor welk effect je wil gaan. Dus je moet zelf even kijken of je 1 of 2 laagjes nodig hebt. Ik ga je nu in ieder geval de swatches laten zien. En daarna kom ik nog even terug om alle kleuren van dichtbij te laten zien. En ik vertel je nog wat meer over de collectie. En hier heb ik alle kleurtjes mooi op een rijtje liggen. Ik zal ze allemaal nog even laten zien. De eerste is Glam Silver. En dit is een hele mooie doorschijnende zilveren glitter. Ik weet niet of je het heel goed kan zien zo. Deze kleur kun je eigenlijk overal overheen doen. Je kan hem bijvoorbeeld over een French manicure doen of over een babyboomnagel. Maar je kan hem natuurlijk ook over een gewone dekkende kleur doen. En dan zul je dus een mooi zilver glitterend effect krijgen. Heel erg leuk en ja, hier kun je dus echt alle kanten mee op. De volgende is Sheer White. En dit is een beetje een aparte kleur. Het is een beetje zo'n melkachtige kleur. Hij is dus heel doorschijnend, zoals de naam ook al aangeeft. Hij geeft een beetje zo'n wittige, troebele glans. En dit is dus super mooi over een French manicure of over een babyboomnagel. Je kan hem ook heel mooi gebruiken over je natuurlijke nagel. Dus als je deze kleur gewoon aanbrengt alleen over de natuurlijke nagel, dan geeft het echt een super mooi natuurlijk effect. Maar het ziet er wel allemaal net even wat mooier uit dan gewoon alleen je eigen nagel. Dus het lijkt ook weer een hele saaie kleur, maar dit is echt een topkleurtje om in je collectie te hebben. De volgende is Blush Pink. En dit is een wat rozere kleur. Deze kun je dus gebruiken ook weer voor een French manicure om het nagelbed mee te bedekken. Ik heb hier dus 2 laagjes aangebracht en dan is hij dus vrij dekkend. Je kan hem ook prima gebruiken als enkele kleur. Ik vind dit echt ontzettend mooi. Dan heb je dus echt zo'n perfecte nude kleur. En dat geldt eigenlijk ook voor die andere 2 nude tinten. Je kan hem eventueel ook gebruiken in combinatie met de Glimmer White. Dat is deze kleur. En dan kun je dus een French manicure maken of een babyboom nagel. Die zal ik zo meteen nog even laten zien, want daar ben ik ook een beetje mee aan het experimenteren geweest. Maar dit is dus ook echt een hele mooie kleur. De volgende is Pink Crown. Dit is ook zo'n nude kleur, maar dan net wat meer bruin-grijs eigenlijk.
ook heel erg mooi. Dus je kan gewoon kijken wat het mooist past bij jouw klanten of bij je eigen nagels. Iedereen heeft natuurlijk net een andere huidskleur of een andere nagelbedkleur. Dus je moet gewoon kijken wat het mooist past bij jouw handen of bij jouw klanten. Ook dit zijn weer twee laagjes. En dit is natuurlijk een perfecte nude tint. Maar ook te gebruiken als French manicure of als babyboom. De volgende is Glimmer White. En dat is dus een hele mooie witte kleur met een heel fijn shimmertje. Ik weet niet of de camera het goed oppakt. Maar er zit dus een heel fijn shimmertje in en dat maakt het extra mooi. Ook deze kun je dus gebruiken voor een French manicure, een babyboom, maar ook over heel de nagel. Ook leuk met een nail art eroverheen. Dus ook hier kun je weer alle kanten mee op. En tot slot hebben we de Pink Crest. En dat is dus ook een beetje zo'n nude tint. Die zit hier eigenlijk net een beetje tussenin. Het is een beetje bruin-grijzig met een vleugje roze. Ook heel erg mooi, dus ja, zoals ik al zei, gewoon even kijken welke kleur het mooist past bij de handen of bij de nagels. En ook deze is weer perfect te combineren met andere kleurtjes voor een heel mooi naturel effect. Hier wil ik nog even een babyboom nagel laten zien. Hij is zeker niet perfect. Ik heb hem even snel uitgeprobeerd. Hiervoor heb ik de Pink Crown gebruikt, dus dat is deze kleur. En ik heb natuurlijk de Glimmer White gedaan. Ik heb eerst één laagje van de Pink Crown aangebracht. Daarna de Glimmer White een beetje op de vrije rand. En daarna heb ik dit penseel gebruikt van Loveness. En dit is het Comb penseel, de Comb Brush, dus de Kam Brush. En ja, je kunt het een beetje zien, maar dit zijn van die hele ongelijke haartjes, net als een kam. En deze kun je dus gebruiken om een ombre te maken met gel polish. Dat heb ik hier dus ook gedaan. Ik heb dat even snel uitgeprobeerd, dus het is echt niet perfect. Maar je krijgt wel een beetje het idee. Dus je kan hier echt een perfecte babyboom mee maken. Dat kan dus ook met die andere kleurtjes. Hier overheen heb ik dan weer die Sheer White aangebracht. Dus dan heb je een beetje dat melk effect. Maar je kan eventueel ook die Glam Silver aanbrengen. Dus ja, zoals je kan zien, prachtige babyboom nagels, natuurlijke nagels. Dus echt een leuke collectie als je houdt van neutrale tintjes, natuurlijke kleuren. En, ja, en als je gek bent op nude tinten. Dus als je het mij vraagt, vind ik het echt wel weer een topcollectie. Een leuke aanvulling op de bestaande kleuren. En absoluut weer wat anders dan wat er al was. Ik kan je trouwens al verklappen dat er ook weer een hele mooie nieuwe collectie aankomt van Loveness. Met rood tinten. Echt een hele mooie rode collectie. Super leuk dus ook voor het najaar en de feestdagen. Dus als je nu zoiets hebt van nou, deze collectie is voor mij echt veel te natuurlijk, veel te naturel, dat is eigenlijk niets voor mij. Dan komt er dus nog een hele mooie collectie aan die misschien wel in de smaak valt bij jou. Maar ik ben heel benieuwd wat je dus van deze kleurtjes vindt en hoe zou jij deze combineren? Hou jij ook zo van die naturel nagels en wordt het ook veel gedaan bij jou in de salon? Ik ben heel benieuwd naar jullie mening hierover, dus laat het gewoon even weten bij de reacties hieronder. Ik hoop natuurlijk dat je de video weer leuk vond. Als je het leuk vond, doe dan vooral weer je duimpje omhoog. Dan wil ik je bedanken voor het kijken en ik zie je snel weer!